Oefening brandweerlieden bij Wilhelminatoren. Heilige huisjes en kruisjes in heiligdom Houten. En zo mooi is Kerststad Valkenburg verlicht. Dinsdag 28 november hielden die Spezialrettungsgruppe van de brandweer Aken samen met hun Nederlandse collega's een bijzondere oefening bij de kabelbaan op de Heunsberg in Valkenburg. Die Spezialrettungsgruppe is gespecialiseerd in het redden van mensen op hoogte. De oefening werd gebruikt om een nieuwe werkwijze uit te proberen, naar aanleiding van de ervaringen die men heeft opgedaan bij het redden van tientallen mensen eerder dit jaar tijdens een incident met een kabelbaan in Keulen. Tijdens deze oefening hebben de leden van de Spezialrettungsgruppe in samenwerking met collega's van Brandweer Zuid-Limburg, de ambulancedienst en de uitbater van de Valkenburgse kabelbaan 20 slachtoffers uit de stoeltjes van de kabelbaan naar beneden gehaald. Cameraman Stef Grit maakte daarvan deze beelden. Tot en met 1 januari aanstaande vindt in het heiligdom Sint-Gerlach in de Onderste straat nummer 1 in Houten de tentoonstelling Heilige Huisjes en Kruisjes plaats. Tijdens de tentoonstelling kunt u de diverse technieken bewonderen die door de kunstenaars van Kunstkring Houten Sint-Gerlach en Kunstkring Henri Jonas uit Valkenburg aan de Geul in hun werk zijn toegepast. De openingstijden van de expositie zijn van maandag tot en met zaterdag van 10 uur 's morgens tot 4 uur 's middags en zondag van half 11 's morgens tot 4 uur in de namiddag.
Op dinsdag 28 november werd door wethouder Carlo van Kan samen met bewoners van Valkenheim en Stichting Jeugdbeweging de nieuw verlichte oversteekplaats nabij de parkeerplaats van verpleegkliniek Valkenheim aan de burgemeester Hensingel feestelijk in gebruik genomen. De gemeente Valkenburg aan de Geul is bezig met een proef met betrekking tot het verlichten van oversteekplaatsen in minder drukke gebieden, waar verlichting vanwege de verkeerssituatie wel gewenst is. De bestaande oversteekplaats ter hoogte van de parkeerplaats aan de burgemeester Hensingel ligt nabij de verpleegkliniek Valkenheim. Deze oversteekplaats is nu voorzien van een portaal met verlichting die het zebrapad aanstraalt. De verlichting wordt bediend door middel van een camera die voetgangers detecteert en via een drukknop. De lampen branden niet continu, maar alleen als er voetgangers willen oversteken. De verlichting springt aan als er een voetganger wil oversteken, waardoor de oversteek op dat moment extra opvalt. Zo mooi is Kerststad Valkenburg verlicht. Kijk naar de fotoreportage die Jelle Colares maakte voor TV Valkenburg. De muziek is van André Rieu. Kijk voor meer tips naar Uit in Valkenburg via tvvalkenburg.tv/uit.